2/3 van de Zeeuwen wil mobieltjes op scholen verbieden. Ze hadden hem ook vaak in de broekzak en als er dan een piepje komt of een blingetje, dan zijn ze toch afgeleid. Dus het geeft meer rust en in die zin meer concentratie. En verder in deze Zeeland nu. Samen proberen jongeren in Zeeland te houden. En kas is leeg na 2 moeilijke coronajaren. Goedenavond. Als het aan de Zeeuwen ligt, is het voor middelbare scholieren gedaan met appen, snappen en door hun tijdlijn scrollen in de pauzes. Want een meerderheid is voor een volledig verbod op mobieltjes op school. Blijkt uit een enquête in opdracht van Omroep Zeeland. Bij het Calvijn College is er al een paar jaar zo'n verbod. Het is gezelliger in de aula. Ja, je hebt meer bij je klasgenoot, bij leerling. Je praat meer. Het is veel gezelliger in de pauzes. En ja, je komt echt meer met elkaar in contact. Geen mobieltjes in de klas, dat hoor je wel vaker. Maar bij het Calvijn College, zoals hier in Krabbendijken, moeten de telefoontjes de hele dag in de kluis. En wie betrapt wordt met een mobieltje in de hand, is hem meteen kwijt. Ik heb wel eens een keer gehad, toen zat ik hier en toen kwam er een docent rennend, sluipend achter me aan en die trok hem zo van me af. Ja, en dan had ik bijna een hartstilstand van de schrik dat ik mijn telefoon kwijt was. Het klinkt misschien wat extreem, maar ook de ouders staan achter het verbod. Ik als teamleider van de helft van de leerlingen hier van de locatie heb nog nooit een telefoontje gehad van joh, wat doen jullie nu? Nee, ouders snappen het echt goed en de leerlingen uiteindelijk ook. En het werkt wel, zegt de school, want de leerlingen blijven beter bij de les. Ze hadden hem ook vaak in de broekzak en als er dan een piepje komt of een blingetje, dan zijn ze toch afgeleid. Dus het geeft meer rust en in die zin meer concentratie. Maar met alleen een verbod op school, daarmee ben je er nog niet. Je geeft een duidelijk signaal van jongens, let op, je moet hier bewust mee omgaan. Maar daarnaast zul je echt mediawijsheid moeten aanleren. En ben je bewust van wat het doet met je sociale vaardigheden, met hoe je overkomt in een groep. Dus alleen een verbod, dat is niet de oplossing, nee. Want zodra de leerlingen de school verlaten, grijpen ze toch weer terug naar dat blauwe schermpje. Als je die school uitloopt, je hebt je mobiel weer te pakken. Wat is het eerste wat je doet? Eigenlijk alleen even kijken of ik een berichtje heb. Ja, je telefoon openen, al die berichtjes beantwoorden. Eigenlijk kunnen we allemaal niet zonder de telefoon. Ja, wijsheid als een koe. Of hoe zeg je dat? In ieder geval de reportages van verslaggever Jannes Goedbloed. Staat hier bij mij aan tafel. Eerst die enquête. Wat is daar nou precies uitgekomen? Nou, wat eruit gekomen is dat 65% van de Zeeuwen een voorstander is van een verbod op mobieltjes. Dus van alle Zeeuwen, dus ook van de Zeeuwen die geen kinderen op school hebben? Ja, het gaat echt om alle Zeeuwen. En ze zeggen dan bijvoorbeeld dat scholen moeten helpen om online verslaving tegen te gaan. Of dat het slecht zou zijn voor de schoolprestaties. En dan staat dan weer tegenover dat 22% van de ondervraagde Zeeuwen juist net tegen zo'n verbod is. Zij vinden dan bijvoorbeeld dat het niet meer van deze tijd is of dat de kinderen ten alle tijden bereikbaar moeten zijn. Ja, je zag het Calvijn College, hè? Daar is dus al zo'n verbod. Hoe doen andere scholen het? Nou, de meeste andere scholen zien zo'n volledig verbod niet helemaal zitten. Vaak is een mobieltje wel in de les al wel verboden, maar in de pauzes, op het schoolplein of in de aula, daar mogen ze nog wel dat mobieltje ter hand nemen. En ja, als je het aan de Zeeuwen vraagt, dan zeggen die dus eigenlijk een totaalverbod. Jannes Goedbloed, dank je wel. 260 mbo-studenten waren vandaag in Goes bij de aftrap van het nieuwe project Easy. Met dit project slaan de provincie, onderwijs en bedrijfsleven de handen ineen om te voorkomen dat jongeren wegtrekken uit Zeeland. Dit is echt overkoepelend. En ook de bedoeling dat jongeren een juist beeld krijgen van de mogelijkheden die ze zouden kunnen hebben in Zeeland. Door workshops, een banenmarkt vanmiddag en straks ook samenwerking met bijvoorbeeld festivals wordt Zeeland aangeprezen. Hoewel niet iedereen overtuigd is. Ik zou wel uit Zeeland willen gaan. Qua connecties en zo is het hier best wel klein. Dus. Ja, eigenlijk liever naar de Randstad wel. Ja. En waarom? Ja, omdat je meer opties hebt dan Zeeland eigenlijk. Ik wil ook heel graag weg op kamers. Want ja, al mijn vrienden zitten ook op kamers in Rotterdam en dat lijkt me gewoon leuker. Ik ben hier opgegroeid. Ik zou eigenlijk niet meer weg willen. Het is lekker klein. En jij? Ja, ook, want je hebt natuurlijk veel, je hebt hier je eigen plek al. Dus daarom wil je natuurlijk blijven. De aangepaste provinciale weg door Boerenhol is vandaag heropend. Bewoners klagen al jaren over auto's die te snel door Boerenhol rijden en wilden het liefst een rondweg of een flitspaal. Maar dat was volgens de provincie niet mogelijk. Er zijn nu wel verhoogde drempels en waarschuwingsborden geplaatst. De reacties zijn wisselend. Hopelijk rijden ze onze auto's niet meer kapot, hè? Dat is het voornaamste. En geen natuurlijk letterlijke letsels. Want je zal maar juist dat je auto staan, hè, als er iemand oprijdt.
Nou ja, ik denk dat ze beter gewoon een flitspaal kunnen neerzetten. Dat iedereen gewoon een lekkere boete krijgt, dan is het snel voorbij, denk ik. De organisatie van de Delta Ride for the Roses maakte gisteravond een testrit door de Westerschelde-tunnel. De tunnel werd er even speciaal voor dichtgegooid. De grote vraag was hoe lang de fietsers straks tijdens de ride onderweg zijn door de tunnel. Ja, wij reden nu vanavond 16,5 minuten over de tunnelpassage. We gaan rekening houden met 20 minuten per groep. Dat is denk ik het meest realistische en dan kan ook iedereen goed het tempo volgen. Maar het klimmetje eruit is wel behoorlijk pittig. Dat is toch nog een redelijke klim die je moet kunnen doen. Dus het is echt wel voor geoefende fietsers. De tunnelpassage is onderdeel van de ride op zaterdag 11 juni en is in totaal 120 kilometer lang. Ook voor de tunnelorganisatie zelf komt er best wel wat bij kijken. Ja, voor ons is het natuurlijk van belang één dat de tunnel natuurlijk een beperkte tijd afgesloten is. En het tweede wat van belang is, en dat is nog gewoon natuurlijk dat de tunnel voor hulpdiensten toegankelijk blijft. Ook tijdens de passage van de fietsers. En voor de fietsers die mee willen doen aan de ride en dus ook door de tunnel willen rijden, er zijn op 11 juli nog een paar plaatsen beschikbaar. 1 kliniekclown hebben we maar in Zeeland. Martin Hoevenaars uit Scherpenisse, oftewel clown Mimes. En daardoor kunnen niet alle zieke kinderen die bezoekjes krijgen die ze nodig hebben. Martin hoopt dan ook dat er snel nieuwe collega's bijkomen. Welkom in de show van Mimes Kunstalfabet. Haha, ik heb alvast een schilderij gemaakt. Samen met Nina. Ja. Dat ga ik nu presenteren. Clown Mimes is dat deel van Martin wat het lichtst is. Wat het meest hier en nu. Het meest open. De verwondering die in mij zit. Dat zijn eigenlijk de kanten van Martin. Dat is Mimes. Dus het is een selectief, een selectie van Martin. Vandaag hebben we de M van wie? Ja, nee, niet Mimes. Nee, ik kan niet. Nee. Mondriaan. Vandaag gaan we het hebben over Mondriaan. Ja, ik ben inderdaad de enige clown in Zeeland. Af en toe vind ik dat ook wel grappig, omdat iedereen kent me dan, want ik ben de enige clown in. Maar ik vind het wel jammer, omdat Zeeland wordt daardoor minder bespeeld dan andere regio's. En in Zeeland zijn net zo goed instellingen. En we komen er wel hoor, maar minder frequent. Mondriaan vind ik een beetje saai, die doet alleen maar geel, blauw en rood. Een beetje andere kleuren bij gedaan. En een beetje de Mimesiaan. Wat mij het meeste voldoening geeft is of dat nu een kind is in het ziekenhuis of iemand met dementie. Als je contact maakt en er ontstaat spel. En dat spelende in de mens, dat maakt alles een beetje lichter. En dat geeft het meeste voldoening. Als ik ergens naar binnen ga en er komt tot spel en ik ga naar buiten en wat er is wat lichter. Dan voel ik mij zinvol. Dr. Bluff, to the rescue. Dan moet jij zo pam. Moet je even doen. Ik ben heel trots op mijn werk. Ik ben heel blij dat ik dit mag doen. Ik heb al mijn werk wat ik gedaan heb, ik met heel veel plezier gedaan. Ook hiervoor in de zorg als begeleider. Maar dit was wel dat ik dacht, wauw, dat ik dit mag doen. En dat heb ik nu nog steeds. Dat ik elke dag denk van wauw, ik mag dit voor mijn werk doen. Spelen. Ja, ik ben er trots op, ja. Tot de volgende keer bij Mimes Kunstalfabet. Doei! En na een campagne is inmiddels een nieuwe kandidaatsclown in Zeeland gevonden. Die krijgt nu een opleiding van een half jaar voordat hij samen met Mimes op pad mag. Veel dorps- en buurthuizen hebben hun financiële positie de afgelopen 2 coronajaren flink zien verslechteren. Volgens een enquête van de Landelijke Vereniging van Kleine Kernen balanceert 40% van de dorpshuizen zelfs op het randje van faillissement. Bij dorpshuis Haatsingen in Sint Maartensdijk is het zo erg nog niet, maar er moeten nu wel echt betere tijden aankomen. We hebben eigenlijk zeker 2 jaar 0 inkomen gehaald. Dat is echt droevig geweest. Ik heb gebruik gemaakt van mijn reserves. Ik ben inmiddels 30 jaar beheerder en exploitant van Haastingen. En daar hebben we dus bepaalde reserves opgebouwd.
Hij was niet de enige. Landelijk heeft 2 op de 3 dorps- en buurthuizen ingeteerd op de reserves om de begroting rond te krijgen. Visser heeft dan ook geen geld meer om de broodnodige investeringen te doen. Ja, dit is onze vergaderzaal. Hij is een beetje saai. We wilden hem eigenlijk een beetje opknappen. Een mooie beamer en een mooi schermpje. Zodat je een beetje weer aan de moderne eisen kan voldoen. Maar ja, gezien de coronatijd de afgelopen 2 jaar hebben we daar geen budget voor. En het gaat nog wel even duren voordat we dat werkelijk hebben. Nu de coronamaatregelen van tafel zijn, kan er weer wat verdiend worden. Toch merkt Visser dat alleen ouderen bedienen niet genoeg zoden aan de dijk zet. Ook jongeren moeten betrokken raken bij het dorpshuis. Maar dat lijkt een lastige opgave. We hadden bijvoorbeeld een filmavond georganiseerd met een leuke film. Maar ja, daar komen er een handjevol jongeren op af. Maar ja, er is altijd, hoe bereik je die jongelui? Want het is al gauw, als er eentje van de groep zegt dat het stom is, dan denkt de rest, oh, dat zal dan wel zo zijn, dus die komen daar niet. Niet alleen dorpshuis Haastingen heeft moeite met het aantrekken van jongeren. Ook wijkcentrum De Burgerij in Vlissingen worstelt hier al een tijdje mee. De handwerkclub voor kinderen vanaf 8 jaar loopt al wel een tijdje goed. Maar de tieners, die blijven weg. Daar moet op de korte termijn verandering in komen. Voor jonge mensen heb je ook jonge vrijwilligers nodig met jonge, nieuwe, frisse ideeën. Vandaar dat we vanuit het Oranje Fonds geld hebben gekregen om dat op te starten. We willen daar een beetje open in staan. Op het moment dat wij zeggen, we gaan dit en dat organiseren, dan is het al een gesloten onderwerp. We willen nu een jongere vragen van, wat zou je in het wijkcentrum willen doen? En daar vragen we ook Scalda-studenten voor om daar ideeën te opperen van hoe kunnen we nou die jongeren het best bereiken. Want zij zijn die doelgroep die wij hier binnen hebben, die mogelijk weten van, maar dat moet je op die en die manier doen. De Scalda-studenten zijn al betrokken bij het buurthuis door ouderen te helpen bij activiteiten. Maar Meulmeester hoopt dat ze hun leeftijdsgenoten ook zover krijgen dat ze samen om tafel gaan zitten om nieuwe ideeën te bedenken waar jongeren wel op afkomen. Wie weet verdwijnt het oudbollige imago van de dorps- en buurthuizen dan eindelijk naar de achtergrond. Na de zon van gisteren was het vandaag weer een bewolkte dag. En met name landinwaarts kwamen daar in Zeeland ook nog wat kleine regenbuitjes bij. Morgen keert de zon weer terug en tikt de temperatuur misschien alweer de 19 graden aan. En de dagen daarna is het iets koeler, maar wel droog, zoals het er nu naar uitziet. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.